je gelijk weer zo afkeurend. Ja, waarom niet? Waarom niet? Dat is toch achterlijk? Oei, het is de boy QC en ik ben weer terug. En zoals je ziet ben ik niet alleen, want ik ben met niemand minder dan de geweldige Pop. Oké. Okay. Nee, ja, ik kan ook weggaan, anders zeg je Bob hier. Ja, nee, dat hoeft niet. Nee. Jongens, ik ben natuurlijk met de lieve Steffi hier zo. En we zijn er weer met de nieuwe buurtvisie. Yes. Lang geleden. Nog zin in? Ja hoor. Ja? Dat is altijd wel leuk. Vind je van Bob? Ja. Armloos. Ja, dat kan ik wel zeggen. Ja, dat is niet goed. Dat voelt lekker, hè? Nou, ik denk dat we klaar zijn voor andere vuisten. Buurtvisie. Ja, let's go. Waar is dit? Residentie, wat? Het appartementencomplex waar wij wonen. Met heel fijne bewoners. Waar wij het heel fijn mee hebben. Behalve één meneer. En die woont daar op de derde verdieping. Met de plantjes. Die verpest het hier voor iedereen. Oh, dit appartement stond ons enorm goed aan. Maar sinds dat de buren hier zijn komen wonen, is het niet best. Die buurman die vindt het leuk om de mensen te slaan, te schelden, te bedreigen. Oh. Hij spoort gewoon niet. Ik vind ze asociaal. Het zijn mensen van een zeer laag kaliber. Het is wel een soort van Hagrid zonder baard. Hè? Hij is niet bang. Nou, die is een linker gozer, hè? Ik geloof het wel gelijk dat hij ze slaat, zeg maar. Ik ook, zit aan die kop al. Zo. Hij heeft mijn huis gescholden voor kampkut. Teringwijf. Of was? Ik verstond het niet heel goed wat ze Wat heeft hij de huis gescholden? Kampkut. Teringwijf. Zo. Stinkert. Het zijn gewoon... Ja, ik kan zeggen wat je wil, maar stinkert is wel een goeie om te gooien. Stinkert. Nee, stinkert. Ook nog stinkert. Oh. Stinkert. Dat zijn jawel. Gemene, valse beschuldigingen. Ja, dan moet je misschien maar beter wassen. Ja, zou je schat niet zeggen bij iemand zo. Ja, ze zeggen wel stinkert, maar... Ja, ik weet het niet. Nee, ik denk het niet. Nee. Er is in verjaardag nooit iemand met één vinger aangeraakt. Ik hang de vlag uit als meneer Jansen vertrekt. Ik zit wel met mijn handen, maar niet in mijn haar, want die heb ik geen. Maar... Ja, dat vond ze leuk. Dat vond ze een leuk grapje. Dat vond ze leuk. Oude moppendoos. Man, wat een zenuwsloop. Welk verhaal geloof jij van hun? Of van het eerste stelletje of het tweede stelletje? Ja, het is moeilijk, want het kan ook zijn dat die Jan, bla bla en nog iemand, ik weet even die namen niet meer. Maar dat hun natuurlijk samensferen tegen Peter. Ja, tegen die man die slaat, zeg maar. Ja, Peter is dat volgens mij. Peter Piet. Peter heeft het overleefd. Peter heeft het overleefd. De andere buren staan al klaar. Dan ga ik Peter en Oesja halen. Victor? Oh. Hoi Peter, kom jij met Oesja naar beneden? De buren staan al klaar. Oh ja, maar dit is het moment dat ze elkaar gaan confronteren, toch? Ja. Daar staan we dan. Groeten we elkaar nog überhaupt? Nee. Niet bekend. Hij is goed een nieuwe hart. Nog niet misschien. Nee. Hij heeft al zoveel leed berokkend. Ik heb eigenlijk begrepen van jullie jongens... Ik ben benieuwd of het uit de hand gaat lopen. ...nog nooit fatsoenlijk met elkaar gesproken is. Klopt. Er is eigenlijk alleen maar gemopperd. Nou, niet alleen mopperd, maar ook haat. En hoe is hij gekomen, denk jij? Door jou. Nee, door jou. Oh, het begint, mop. Het begint door jou. Ik ben een kutwijf. Ik ben een kampkut. Echt wel. Ach, meisje, weet je wat jij doet? Liegen. Nee, jij is gewoon slachtoffer. Niet met die vinger wijzen. Jij doet hetzelfde. Ja, ik weet het niet. Maar de beste man in de rolstoel, die was ook al ready voor actie, hè? Zo. Die wou hem bijna aanrijden. Die was ready. Ja, dat was altijd. Maar, het begin. Kwerken en schelden. Nee, jij! Nou, snel lijkt me een leugenaar. Leugenaar ben ik. Een seconde. Ik ben nog nooit bang geweest van een vrouw. Maar van haar ben ik bang. Dit is exemplarisch voor... Ah, kom op, man, Peter. Dat geloof ik ook weer niet. Nee, dat geloof ik. Hij slaat wel rood aan, moet ik zeggen. Nee, jij. Jij spookt slachtoffer. Jij bent een nader. Vuile lulleman. Het is volgens mij misgegaan. Vuile lulleman. Vuile lulleman. Maar ik zeg je eerlijk, dat vingertje wijzen kan ik ook niet hebben. Ja, zo. Breken gelijk. Jij zou hem opeten. Ja, ik zou die hele vinger, de klauw eraf bijten, denk ik. Zo. De klauwen thuis houden gewoon, ja. Ja. Maar wijzen is niet precies slaan. Ja, maar dan nog vind ik dat... Je zou iemand de klauw gewoon erop wijzen. Ik voel me geïntimideerd als iemand die doet naar mij. Ja, dat ding niet. Zo gelijk. Ja,
hij is ook niet blij. Hond ontsnapt. Ik was afgewerkt. En Jan maakt de deur open en de hond keurt mij tegemoet. Ik heb geen zin meer om met jou in de jongen, jij liegt daar baas. Ja. Nee, dat doet het zelf. De grote schot, daar ben ik. Jij bent een grote smoel. En jij bent een dreiger. En als je hem in de kredeur te bedreigen, dan kom ik uit mijn laag. Smeerlaar ben. Dat doet Viswijk. Donderdag Viswijk. Zo. Wauw, maar zij zit ook wel op. Ja, man. Ik vind dat wat zij allemaal net heeft gezegd, dat Viswijk nog wel meevalt. Ja. Maar. Maar zij is ook agressief. Ja. Oh. Maar zo, maar. Ze moet gewoon weglopen, want ze denk gewoon in staat om hem. Ja, ik denk het ook. Het gaat weer helemaal mis tussen Harry en Marie. Deze vrouw hier, zeg maar, met die mooie badmuts op, die is wel aardig rustig gewoon. Die bemoeit zich niet echt. Ja, die denkt van, moet dit nou? Maar dan denk ik ook weer op de haakbewaking, Dega. Flikker erop, flikker er niet op. Waar is Ellie gebleven? Kan ik je niet wat blijven? Oh, oh! Oh jee, het wordt gek. Het wordt gek. Maar wie is dat dan? Dat weet iemand nieuws. Ja, ik weet niet. Andere buurtbewoner. Die gaat zich ook even bemoeien. Maar nou gaat die vrouw ook. Oh ja, die is gek. Ja, ze stond heel de tijd rustig. Ja, zo. Twee keer. Een kwiranje houden. Die is ready. Oh. Mij niet link maken. Mij niet link maken. Het zou wel mooi zijn als zij nu gewoon met een flying kick komt of zo. Ja, die is niet bang. Zo. Niks te maken. Maar je maakt jezelf ook heel druk, hè, Ellie? Ja, maar dat komt door zijn toedoen. Hij jokt op. Dan kan zij niet meer tegen. Oh. Blijven jullie maar even hier, want het loopt daar ook weer uit de hand. Staat mijn godverdomme daar te bedreigen, ja. Staat mijn daar te bedreigen, jij mensen te bedreigen. Als jij hem nog één keer op de grond durft te gooien, heb je met mij een probleem. Man in een rolstoel op de grond gooien. Is dat echt gedaan? Dat weet ik niet. Ah, maar dan staat hij wel 10-0 achter. Kijk, en als je die gedachte constant in je hoofd laat spelen, er is niet mee te leven. Welkom. Maar dat zou niemand doen, toch? Nou ja, dat weet je niet, Mop. Je hebt gekken erbij. Mop, je kan zeggen wat je wilt. Ja, je hebt gekken erbij. Maar dan, anders hadden ze het al gelijk vanaf het begin benoemd. Ja, ze hebben mijn vriend of weet ik veel wat over de grond gesmeten wat in de rolstoel hadden ze dan gelijk verteld. Maar mij zijn ze wel een beetje. Ik wil niet per se de kant kiezen van Peter de Rendier. Maar dat gooien, dat lijkt me wel heel onwaarschijnlijk. Ja, Mop, zeg maar, je kan naar hel gaan of nee, of je kan naar hel gaan. Ja, dit is wel een andere soort hel, hoor. Ja, oké, maar hij. Je weet het niet, maar het bestaat. Aan de orde is de zaak tussen Ellie en Jan. En ook aan hun kant John tegen Peter en Usha. Dat speelt zich allemaal af in de residentie Brouwhorst. Nou, dan denk je van, dat zou wel een hele chique bedoeling zijn daar. Ja, dat valt mee. Niet echt, nee. Nee. Wat gebeurde er? Wat was uw eerste kennismaking? Nou, ik loop met mijn vuile zak langs meneer Jans af. En die begint ontzettend te schelden van binnenuit. Wat moet ik hierop zeggen? Of het waar is of niet? Ja, nou, dat is absoluut niet waar, nee. Zij kwam 's morgens langs en wij lagen nog gewoon in bed. En toen hoorden wij de stampen van haar. Nee, ergerde u zich aan. Maar alles bij elkaar wel. Meester Hesse, daar heb ik een geluidsfragment van. We hebben geluid. Waarop te horen is als zij voorbij loopt dat. Oh, nou, daar ben ik wel benieuwd. Appartement van Peter en Usha komt. Zo worden steeds meer detective daar. We gaan luisteren. We gaan luisteren. Oh, yeah. Hij zijn kop vertrokken wel gelijk, zie je? Ja, maar weet je wat het is? Als je al ruzie hebt en iemand komt er langs lopen, misschien doen ze ook extra hard lopen. Ik wil hem niet steeds verdedigen. Ja, maar hij lult. Hij zegt, heb ik alleen gezegd, liefst hard stampen of zo. Ja. Maar toen hij zei over die fragment, dat je hoort wat hij zegt, dan zag hij zijn bek vertrekken. Ja, wat zegt hij? Wat er uit het... Oké, okay, laat maar een keer luisteren. ...en Usha komt. Zie je? Hij vertrekt. Hij is vertrokken hier. Hij denkt dat tering zo. Dat wordt gewoon opgenomen. Ik ben erbij. En zij denkt ja. Zij denkt shit. Nou, dit is niet gewoon een project. Die heeft u niet. Ik vraag me alsof het aan mijn stem is. Nee, ja. Ik geloof hem niet, man. Ja. Nou, hij komt bij me met iets goeds. Ja. Kijk, hij kan er ook om lachen. Maar ik geloof hem niet. Oh, hij kijkt heel boos. Oh, wat ben je? Jongen, toch. Ja. Mr. Alzheimer. Ja. Lijkt er wel op. Ja? Nou, ik kan het niet herkennen. Hij ontkent het wel. Als ik dit is wel iets van de street. Als ik het zo even snel analyseer met mijn goede gehoor, laat ik het maar zo zeggen.
dan durf ik zeker te weten dat dit de stem van meneer is. En dat mevrouw redelijk normaal loopt. Goed, we hebben dus nu schelden. Maar dan gaat de zaak bijzonder escaleren. Want op een gegeven ogenblik gaat u verhaal halen. Wat bezielt u? Wat er gebeurde met mij weet ik niet. Ik ben boos geworden. Ik had een spuibusje in mijn zak. Ik ben aan de deur gegaan. Ik heb 3 keer op de raam gebonkt. Dan lopen de lezingen lopen dan uiteen. Ja. U zegt, hij heeft met een vuist, kwam hij naar buiten. Hij zegt, het is niet waar, ik ben overrompeld. Maar toen heeft hij hem wel volgespoten. Ja, heb ik, omdat hij met die vuist op mijn gezicht afkwam. Nou, daar klopt helemaal niks van. Jawel, ik heb zelf gezien, we zijn een grote leugenaar. Nou, dit is geen carnavalzaak. Nee, zo. Een smurf. Ze heeft gewoon, wat heeft ze gespoten op hem? Ik weet het niet, maar dat kan ook niet. Maar. Nee, dat kan ook niet. En maar überhaupt, waarom ga je terug? Dan zoek je hem toch ook. Ja, het is, ja. Het is wel sensatie. Ja, dat weet je, oké, die man scheldt, dan scheldt je gewoon terug. Ja, oké, fuck jou. En dan loop je weg. Maar zij gaat terug om nog even extra... Met de spuitbus. Met de spuitbus. Voor hetzelfde geld ben ik hartstikke blind. Oh, gelukkig. Ja, zo kan je mij niet aanzien komen. Kijk, zie je, hè, daar. Zie je, zij is ook een... Dat is wel ook een uitspraak, weer, man. Zij is ook een bitch. Maar ik zal je zeggen, wel, als je het morgen weer doet, doe ik het weer. En dan hebben we het tweede incident bij de lift. Ik moet er wel van tevoren bij zeggen, in juli heeft hij mij beneden ook staan te bedreigen. Ik heb jou nog nooit bedreigd, kerel. Ja, maar in juli heb je mij beneden staan te bedreigen, vriend. Zo soms komt ze uit de hoek, hè, let op. Ik heb jou nog nooit bedreigd. Oh, hij komt weer met zijn armpjes over elkaar. Wie is dat nou weer achter de vrouw van Sjoerd? Die vrouw Kvissen snapt het ook niet meer. Die zegt wel eens, die staat nou weer. Wie is dat dan weer achterin? Die vrouw Kvissen is er ook eentje. Oh jongens, ik ga zo stuk op dit. Nou kom ik vandaag op bezoek. En dan gaat u met bloempotten gooien. Hij haalt de bloempotten naar ook vandaan. Nog in mijn richting. Ja. Ik dacht even, dat is toch een rustige man? Daar ben ik ook. De mensen hebben gewoon schrik van jou, man. Gelijk ja, nou al. Ja. Al wat er moet dan. Oh, ja. We gaan ze weer met z'n allen, lief. We gaan nu een grens over. Eerst is het nog dreigen, schelden. Hij kijkt uit de bast. Dat kan wezen. Maar ik heb nog geen bewijs gezien dat Peter een vinger heeft uitgestoken naar iemand. Nee, dat zegt je wel. Er is geen enkel bewijs. Goed luister wat ik zeg. Ja, dat ik ooit in een vinger uitgestoken heb, en zij ook niet. En bewijs dat maar het dan. Ja. Nee, dan moet je bewijzen. Jij moet uw mond dicht houden. Want jij hebt hier helemaal niks te doen. Nee. Ja, ik wel, maar jij niet. Ja. Deze man heeft wel een grote mond, maar ik denk dat hij oprecht bang is voor die Peter. Je ziet echt hoor. Je ziet gewoon de achter in zijn licht. Hij voelt zich gewoon stoer nu achter die guy in die rolstoel. Ja. Die heeft nog meer lef. Dan ga ik over die zaak nadenken. Ik kom zo terug en dan zal ik u zeggen of er een oplossing is en zo ja welke. Uitspraak in de zaak tussen Ellie, Jan en John tegen Peter en Usha. Om te beginnen wordt het John verboden zich op de galerij aan de kant van Peter en Usha te bevinden. Omgekeerd wil ik Peter niet meer zien op de galerij aan de kant van John. Overtreding van al het voorgaande wordt een boete gesteld van 100 euro per keer met een maximum van 10.000. Oh. Bij fysiek geweld zal ik die boete stellen op 2.000 euro met een maximum van 20.000. Dus handjes laten wapperen is heel duur. Dit is mijn beslissing. De zaak is afgedaan. Dank u wel. Ja, die Peter die gaat gewoon naar huis met 200 euro. En de piek en een tv-opname. Echt, hè? Zo. Ja, dit was me wel een zaakje, of niet? Nou. Ik weet niet waar de waarheid ligt. Ik ben heel blij dat meester Visser onderweg is. Die heeft 2 deskundigen meegenomen. Een hondengedragsdeskundige en een geluidsexpert. We gaan deze zaak tot op het bot uitzoeken. Ik heb met beide partijen afgesproken op de stoep. Hè, als de presentator, die gooit even een punchline erin. Wat? Ja, honden gaan dit tot op het bot uitzoeken. Oh, ja. Doet hij eventjes, hè? Kijk eens aan, Mark. Oh. Goed dat je er al bent. Ik haal de buren erbij. Zo, mijn 2 tante grote honden. Henk en Anneke, komen jullie erbij? Wat, Jip en Janneke? Henk en Anneke. Oh, Henk. Ik verstond ook Jip en Janneke. Ja, dit lijkt me wel weer een lastig stel, dit. Hè? Nou jongens, daar staan we dan. Het is een verdrietige zaak, heb ik vandaag gemerkt. Misschien is het goed, Henk en Anneke, als jullie nog eens een keertje aan Mark uitleggen wat jullie grote probleem is. Nou, volgens mij weet Mark dat heel goed. Want Mark heeft genoeg appjes van mij gehad dat de honden als hij niet thuis is... Bevalt me al niet haar blik. Nee. Maar volgens mij weet Mark dat heel goed. Kijk zo. Ja. Maar ja, dat zegt niks, hè? Misschien is dat gewoon haar manier van... De hele dagen zitten te blaffen. Ik heb een camera beeld en daar slaan ze mensen hier aan blaffen. Komt de postbode, slaan ze nergens op aan. Maar er zijn dagen bij Mark dat ze dan wel aanstaan. Ik weet niet wat jij ze dan eventueel misschien geeft. Mark, hij wel hondenliefhebber. Is hij Duits? Iets anders, want Mark, weet het jij niet. Hebt het idee... Wat een beetje Duits. Hij heeft het helemaal in de maag. Ja, dat zou kunnen. Ik kom van Duitsland.
Dan hebben we nog het punt angst. Hebben zij reden om bang te zijn, Mark? Maar als jij niet thuis bent, dan zijn dat hele andere honden dan nu. Spelen met elkaar. Misschien lijkt dat gevaarlijk. Waar ja, ze zijn wel een beetje... Nee. Heb wel een beetje honden. Mag ik je voorstellen? De honden hebben hem al door. Goeiedag. Deze visser mag ik u voorstellen aan Mark en zijn twee honden. Visser, kom even lang. Hè? Oh. Nou, spelen, hè, Mark? Ja, hoe kun je het ook eerst? Ik kan wel een punt maken nu. Ja. Wat is er bij dan? Dat is spelen, hè, Mark? Dat is niet echt een eerste. Nee, maar ja, weet je, een hond kan altijd wel eens naar elkaar uitvallen. Oh. Oh. Ja, dat gaat niet goed. Ja, man, dit is geen goede eerste indruk, dit. Nee, ja. Hé, hey, ik ben blij dat ze nu kunnen zien wat de honden alle dagen doen. Nou, moet een van onze kleinkinderen daar rondlopen en dat is niet normaal. Ja, hij heeft het niet echt onder controle, man. Oh shit, dit gaat helemaal fout. Frank, die denkt ook bij zichzelf. Ik ga een keertje langs. Doet gelijk niet welkom. Ja. Ze bijten gewoon hem ook. Oh, wat gruwelijk. Maar dat gebeurt natuurlijk vaker, neem ik aan, dat mensen met een hondje voorbij komen. Die loopt hier langs. Welkom, we zijn hier in Emmen. En aan de orde is de zaak tussen Henk en Anneke Blaak tegen Mark Smit. Waar komt dat geblaf van de honden dan vandaan, als die honden meegaan? Ja, weet ik niet. Nee, omdat je er niet bent? Nee, maar ik weet ook wel wanneer ze weg zijn en wanneer niet. En hoe vaak is dat dan, door de week? Door de week. Maar even, wat anders. U heeft volgens mij een filmpje gemaakt, hè, over de honden. Ik heb genoeg filmpjes gemaakt. Oh jee, er is een filmpje bij me. Mag ik even Victor met helpen, want... Oh, ze brengen een hele tv mee. Een paar filmpjes. Hè? Gewoon alleen het lawaai al. Oh, ik word er helemaal niet goed van. Ja, ja. Dit is een ander fragment. De achterbuurman komt eraan. Nou, daar zijn we niet van geniet dat er iemand langs loopt. Dat die honden in de tuin zijn terwijl hij er niet is. Ja, ja. Hetzelfde als springen ze over het hek heen, vallen ze iemand aan. Ja, ja dat ja, vind ik wel een slechte zaak. Ja, een hele dag blaffen, heel eerlijk. Ja, dan word je ook gek, ja. Ze we vermoorden willen. Dat of is... de postbode of iemand anders met een hond. Dat zijn ze wel vallen, hoor. Mag ik dat nog zeggen? En wie bent u? Ik ben de achterbuurman. Als ik de sporen loop met beide hondjes, dan vliegen die honden vliegen bijna over de hek heen. Ja. En die hond van hem, die heeft mijn kleine hondjes ook al een keer gegrepen. Toen ben ik bij Mark aan de deur geweest. Maar Mark zegt nee. Nee, dat kan ik me niet herinneren. Liegen, dat kun je wel. Ach, zeker. Zo, dat kan iedereen, hij is boos. En heeft dat hondje het overleefd? Ja, ik heb die hond... Hij is wel bij de hand, hè? We hebben dingen besproken dat het mij vreselijk hoog staat. Toen zei hij tegen mij, ik ga een oplossing zoeken. Ja, ga ik zoeken. Ja, de honden gaan naar mijn ouders. Dat heb ik niet gezegd. Maar even wachten, ja? Ik heb gezegd van, ik kan het vragen. En heeft u het gevraagd? Ik heb mijn ouders gevraagd. Mijn moeder die is dan wel thuis, maar ze heeft zelf ook een hondje. Ja. En die zegt van, dat wordt mij te druk. Maar hoe zou het dan moeten als de hond elders moet worden ondergebracht? Want dat is de eis. Dan moet er een oplossing komen. Dan kunnen ze ook wel meebetalen, want hun eisen van ze moeten weg door de week. Zijn jouw honden? Moeten wij daarvoor betalen? Ja. Sorry, Mark. Ah, nee, ja, jij hebt de honden voor de... Hij is wel niet barkie, zeg maar. Dus hun moeten nu gaan betalen omdat ze die honden ergens moeten gaan onderbrengen, zodat hun geen last hebben van de overlast. Ja, dag hoor. Nog zijn probleem. Ik sluit de hoorzitting. Ik ga er over de zaak nadenken. Ik zie u zo terug en dan zal ik u zeggen hoe de zaak... Ik ben benieuwd. Ik zou het wel zielig voor hem vinden als hij zijn honden weg moet doen. Ja, maar ja, kijk, ik vind het persoonlijk heel zielig dat de beesten zo lang alleen zijn. Ja. Want wat die vrouw ook zegt, herders zijn wel echt honden die heel erg op hun baas gesteld zijn. Ja. En werken. Ga jij anders even het programma? Nee, maar het is toch zo. Het is toch zielig eigenlijk. Ja. In deze zaak is voldoende komen vast te staan dat de honden van Mark inderdaad veel te veel overlast opleveren voor de buren. Dan blaffen die honden gewoon te vaak en te hard. Mark houdt ontzettend veel van die honden en dat begrijp ik. Maar ik ben bang dat ze hem een beetje boven het hoofd zijn gegroeid. Ja, en dan blijft eigenlijk niks anders over dan de echte oplossing daarin te zoeken dat... Dat er niet ingeslapen moet worden. Nou, dat denk ik. Honden daar weggaan. Niet alleen om deze overlast te voorkomen, maar ook het belang van de honden. Want ik moet u zeggen, meneer Mark, dat de manier waarop u deze honden houdt, eigenlijk in eenzaamheid, dat niet kan. Dat is dus de uitspraak. Het spijt me verschrikkelijk. Ik weet wat ik aanricht, maar het is niet anders. Dat is de enige oplossing die ik zie. Is wel een treurigheid. Kijk, ja, hoe is het net of verkeerd? Ik geloof wel dat hij wel echt van zijn honden houdt, maar dat hij gewoon niet goed ermee weet om te gaan. Maar dan moet je toch je honden wegdoen. Dat doet toch een of andere manier pijn. Ja, tuurlijk is het heel moeilijk. Maar ja, kijk, hij werkt heel veel en ja,
die honden zijn hele dagen alleen. Nou, dat was de uitspraak van Frank Visser. En mijn uitspraak is dus dat ik en Steffi nu naar boven gaan. Nou jongens, in ieder geval, de koptelefoon is af. Ik wil jullie bedanken voor het kijken. Tot de volgende. Shout-out naar Bob en shout-out naar Steffi. Bedankt, tot de volgende. Ik hoop jullie later. Doei!